The Serenes. En waarom heb je die singles mee? Om te laten tekenen. Ja. Maar ja, nou begreep ik dat ze vanavond nieuw waren of zo. Maar ja, dat is jammer eigenlijk. Zo'n goede band. Ik hou van een beetje van depri-muziek, maar toch, aan de ene kant word ik er vrolijk van. Ja, snap je? Van, Ik kan er kort over zijn. Geen zin in een interview over de Serenes. Interviews heb ik altijd al dodelijk gevonden. Wij zijn ook geen echte muzikanten, meer onmuzikanten. Intussen is er toch een kathedraal ontstaan met torens tot in de hemel. Soli Deo Gloria. Het zal een teleurstelling zijn dat ook ik niet gewillig ben een interview te geven. Maar kop op, een journalist weet er altijd iets van te maken. Groet, Paul Dokter. Leuk dat jullie er allemaal nog zijn. Excelsior heeft een plaat opnieuw uitgebracht van een legendarische Friese band. Die band is The Serenes en dit is een ode aan The Serenes. En als je die niet kent, let een beetje op, of heel goed, en schaam je een klein beetje. Ik ken ze niet, dus ik schaam me al. Heel veel plezier! Dromerige, atmosferische vibe die erin zit. Het is heel, het is muziek voor dromers. Ja, ze speelden toen door het clubcircuit en in mijn hometown hadden we toen een jongerencentrum genaamd Troll. En daar kwamen ze regelmatig spelen, of 1 keer per jaar, neem ik aan. Dat is al lang geleden natuurlijk. En dat heb ik toen gezien en ik was echt zo, weet je. Dat is wel, die kant moet het eigenlijk wel op. Het heeft me enorm beïnvloed en dat is echt zo. Dat het uit Jouren kwam, dat is natuurlijk wel heel bijzonder, want het is wat dat betreft ook weer een veel universelere sound. En toen ik het eerst hoorde had ik ook helemaal niet, het kan ook gewoon een Engelse band zijn of een Amerikaanse band. Het is qua sound echt zeker groots. Het is ook een soort magisch universum, vind ik een beetje, wat ze zo... Weet je, alsof ze in zo'n kokon met z'n allen dat hebben geschapen. Dat zo voelt en zo hoort het ook. Gewoon mooi. Going back to where you went. It's such a lowdown. Dokter, de Serenes, dat betekent sereen, kalm, helder. Waarom hebben jullie die naam gekozen? Omdat we voor zo'n levenswijze staan. Kalm, rustig, helder. Jullie wonen in Friesland, jullie lezen een beetje, wandelen een beetje, vissen een beetje. Stropen een beetje. Is dat wel inspirerend? Ja, dat is heel inspirerend. Oh ja? Ja. Het is niet echt rock and roll, hè? Nee, we zijn ook niet echt rock'n'roll artiesten. Wij leven ook niet als rock'n'roll artiesten. De mythe van de Serenes begint in de jaren 80 op een Jouwer. Paul Dokter had namen maken als frontman van de Toilets, maar is op zoek naar nieuwe muzikale paden. Die vindt er uiteindelijk met dwarpsgenoot Theo de Jong. Ik ben er vregen terug, Paul, omdat ik weer toen wat met synthesizers bezig om bij de Toilets te komen spelen als vierde bandlid. En ik heb alleen het laatste optreden heb ik meegedaan. Het afscheidsconcert, Balwerk.
En nou ja, toen houden de Toilets ermee op. En ja, toen was het logisch dat Paul en ik verder gaan. En toen hebben we eerst een paar jaar met synthesizers aan het experimenteren geweest. En op een gegeven moment pakten we de gitaren weer op en ik kreeg mijn vriend Johan erbij als drummer. En Zadwander en Ale Bosma kwamen bij het bassist. Die plukten me bij een bluesband bij. En Zadwander ontstond de Sereens. De band maakt het eerst een soort van heftige punkrock, maar is daar net over te spreken. In een Face Sound studio op een Lemmer ontstaat uiteindelijk de definitieve Serene Sound. Het was helemaal al gebaseerd op dat Paul de elektrische gitaren deed en die imiteerde daar strijkers mee. En ik zal een stukje laten horen. En dan had hij bijvoorbeeld heel erg gericht weer op die 12-snarige gitaren, nou, waar ze zo kenmerkend voor hun is. Als je dit dan hoort, dat is heel mooi, want je hoort bijvoorbeeld... Dan gooi je meteen de Serenes al. Ja. En dit is dan Paul die zijn strijkers imiteert met... En dat combineert dan... Heel mooi, hè? Ja, ieder bracht zijn eigen ding. En Theo wie inderdaad, ja, die wie echt wat van de melodieën. En Paul die wie echt wat meer van... Die houdt wat meer van die obscuurdere dingen, weet je wel. Die wie ook wel into krautrock en zo. En, dus die combinatie van die twee jongens, dat bracht een heel speciaal geluid. Het is eigenlijk bijna volgens mij per ongeluk geboren, soort van. Heel sferisch. Hele mooie basloop. Mijn oude Ibanez bas hebben ze daarvoor gebruikt. Van 1978. Prachtig. Hele laid-back drums van Johan. Gewoon lekker in de ruimte. Ah, dit is mooi. En dan Theo met zijn mystieke vocalen. Paul en Theo waren echt, hoe moet je dat eigenlijk zeggen? Brothers in arms, zou je bij wijze van spreken, zonder dan een van de vreselijk Dire Straits nummer gaan te denken. Maar zij wilden met z'n tweeën, wilden zij gewoon muziek maken die onsterfelijk zou worden. En dat is behoorlijk gelukt. We hebben toen eerst wat nummers opgenomen en die hebben we alle keer aan de kant gehouden. En in die studio maakten Paul en ik op dat moment heel veel nieuwe nummers. En wij hadden het gevoel van nou, dit is gewoon wel goed. Dit is net samen wat. En op een gegeven moment hadden we een stuk of 8, 9 nummers. En dan waren we aan het outmixen en toen heb ik wel het gevoel van nou, dit kan wel wat teweeg brengen. In 1990 komt Barefoot and Pregnant uit. De parse is lyrisch over het debuutalbum van de Serenes. De oor spreekt over een band van internationale klasse. De Trouw neemt Barefoot and Pregnant bij Vlagen Subliem. En het Amerikaanse muziekblad Alternative Press vindt dat de Serenes net onderdoggen voor de beste Engelse bands. Menno Pot, nou poprecensint voor de Volkskrant, is hikke en tijn op een jouwer. Hij maakt de opkomst van de Serenes van dichtbij mij. Aan deze band is mijn eerste herinnering, hier, de stam, dat ik ze hoorde. Dat was de tijd zo'n beetje 1990, 1991, dat ik als 15, 16-jarige ook zelf voor het eerst naar de kroeg mocht. En daar hoorde je dan, wat hier gedraaid werd, daar hoorde ik voor het eerst ook muziek die je in de top 40 niet zou tegenkomen. Ik denk dat ik de eerste keer niet eens wist dat het een juiste band was, want het werd gewoon hier gedraaid tussen de andere muziek door. En ik vond het gewoon mooi. En ik zal denk ik in tweede instantie pas gehoord hebben dat het een lokale band was. Dat is een hele goede plaat. Er staat
om te beginnen alleen al puur de liedjes, de melodieën. Er staat geen mis erop. De samenzangen zijn heel mooi en die zijn ook heel mooi vastgelegd. Die lijken een beetje te zweven zo door de lucht, die dwalen een beetje. En dan dat gitaarwerk eromheen, wat het eigenlijk nog verder open lijkt te trekken. Er gaat een enorme melancholie van uit. En dat dan verpakt in 10 liedjes waar die gewoon tegen de perfectie aan zitten. Dus ik vind dat echt een indie-plaat die van alle tijden had kunnen zijn. Het succes had voor de Sereens ook een skaatkant. Ze maakten interviews en optreden in radio- en televisieprogramma's. Dat succes mocht wel komen, maar dat wie net ten koste van alles. Dus wel, net aan belachelijke programma's maaien en dat soort dingen. Dus er wordt heel goed wikt en wogen van wat doen we net, welke interviews doen we wel, welke interviews doen we net en welke televisiedingen wel, welke televisiedingen net. Daar worden wel heel goed in uitgedacht. Ze moeten zich wel op een bepaalde manier profileren. Ik bedoel, ze houden helemaal net van interviews. Dat wie een soort met noodzakelijk kwaad, maar ze dingen het wel, hè. En het hong er ook heel erg van wie hun interviewde. Altijd slechte interviews wie en ja, dan kregen ze echt helemaal niks. Jullie cd die heet Barefoot and Pregnant. Blote voeten en zwanger. Gaat het over een van jullie vrouwen? Nee. Waar dan over? Het gaat over onszelf. Oh. En dan kun je van zie ik nog niet gebeuren. Nee, dan kun je van alles bij verzinnen. Vertel eens. Nou, barefoot, blootvoet. Simpele manier van leven en pregnant, zwanger van songs en teksten en andere ideeën. The sun drowns in the sky, sparkling red daylight melts. Why can't you feel at ease in this abiding place? Er zat wat mysterieus aan Sereens. Waarschijnlijk heeft het iets te maken met de wat afstandelijke houding van Theo. Misschien ook wel het verleden van Paul, dat kan. Maar die twee samen en de afstandelijkheid van de groep, het maakte het mysterieus. En omdat de liedjes heel goed zijn, het zijn hartstikke goede liedjes, zijn goed gecomponeerd, wil je eigenlijk als luisteraar of als gebruiker, in mijn geval actieve gebruiker voor radio, televisie, wil je eigenlijk meer weten van die groep, maar dat lukt niet. En zoals zo vaak, als je iets niet kunt krijgen, dan wil je het nog liever hebben. Nou, dat was volgens mij aan de hand. En dat maakte Sereens, denk ik, ook heel erg gewild. Wij waren wel een beetje een vreemde eend in de bijt op dat moment. Wij stonden eigenlijk wel helemaal op onszelf. Wij maakten nu ons eigen ding en wij gingen verder maar de hele oren bands die op dat moment furoren maakten, hier net vol te maken zijn. Dus. Wij zijn niet echt een band om een zaal op de kop te zetten, omdat we geen rampentaal rock en roll maken. Ja, onze muziek is heel breekbaar in de zaal, vooral als je het live speelt. Als er slechte stemming is in de zaal, dan spelen we ook slecht, makkelijk samen. Waar halen jullie je invloeden vandaan? Want het klinkt wel alsof... Hier. Het Friese landschap. Ja. Het inspireert. Ja. Nee, maar ook wel uit de jaren 60. Maar ja, dat is toch logisch, daar groei je mee op. Ik heb het
altijd geluisterd en meegezongen onder de douche of als ik het aan het luisteren was. En nu moet ik het zelf zingen. Ja, dat is wel even speciaal, ja. Maar het gaat wel lukken hoor, daar niet van. Like any other dreamer, like any other fool. Ik moest mezelf even helpen. Die jongens die waren begin 20 toen ze die plaat maakten. Dat is een hartstikke knappe prestatie. Het golft alle kanten op. Het is klein, het is groot, het is atmosferisch. Een soort vriendelijke, bijna hippie-achtige naïviteit, maar ook heel veel melancholie. En een soort, ja, het klinkt een beetje extatisch, maar een soort emotionele natuurbeleving hoor ik er ook in. Ik voelde vooral ook in de teksten gewoon dat het ook, hoorde je ook dat ze zeg maar hun eigen kleine wereldje beschrijven en het ook wel opzetten tegenover wat er in de rest van het land of in de rest van de wereld gaande is. En je hoort ook zeer zeker de landelijke aspecten en het uitzicht wat ze zich vormen. Ik weet dat een van de recensies toen de tijd in de oor stond. Van in de muziek hoor je het wijdse Friese landschap. Nou ja, te laag waren natuurlijk hier in de Deuk. Want het was natuurlijk hier in het hartje van Lemmer opgenomen. Dat was mooi van die plaat. De mensen waren aan het zoeken naar van ja, wat is het nou? Waar lijkt het op? Waar komt het dan vandaan? Ja. En omdat die jongens zelf nooit echt zeiden, begon iedereen een beetje zelf te vertellen van nou, volgens ons komt het daarvan. Na de release van Barefoot and Pregnant gingen de Sereens op een lange tour terug binnen- en buitenland. De optredens vallen vooral Paul Doctor zwier. Er ontsteden spannings tussen de bandleden. Net zo'n gevolgen. Eerst verliet bassist Ale Bosma de Sereens en net lang daarna ook Paul Doctor. Voor zover ik me herinneren kan, wie het eigenlijk dat omdat Paul het gevoel had dat hij zijn eigen net meer echt kwijt kon. Dat koest ik wel merken, want hij wie in de tijd van Barefoot and Pregnant heel productief. Maar op een bepaald moment wie eigenlijk Theo de enige die de nummers krauw. Ik wie toen heel erg kut door de bocht. En als me iets net zinde, dan zei ik dat. En dan, ja, dat wordt net altijd een goede ontvang. En wie ander bij om dat alle keer een beetje weer goed te praten en een beetje te limien. Paul is een enorme opkropperik. En op een bepaald moment kwam dat er ik wel uit. En ja, hij wie eigenlijk in eerst wie die ik vet. En toen moesten ze verder. Back to wonder. Here she comes at last and blows my mind. Na een stilte van goed 2 jaar komt in 1993 Back to Wonder uit. Dit keer bij een grote platenmaatschappij, BMG. De plaat werd geproduceerd door Lou Giordano, die in Amerika onder oren werken met bands als Husker Du en de Lemonheads. Pieter Kuipers is de nieuwe bassist. Aan dit album specifiek heb ik de herinnering dat ik hem in Amsterdam kocht. Toen was ik inmiddels in 1993 naar Amsterdam verhuisd. En daar kocht ik hem bij het platenzaakje Brutus, wat ook al lang weg is. Tegenover de faculteit waar ik Nederlands studeerde. En dat was natuurlijk ook wel een momentje dat je als jong uit Jouden de plaat van de band uit je eigen dorp in de grote stad koopt. En het viel me ook in eerste instantie denk ik niet op dat daar iets aan de bezetting veranderd was. Als je het eenmaal weet, hoor je het wel. Dat
dat daar een eenzame frontman aan het werk was in plaats van een duo. Want het was toch wel die dynamiek tussen die twee die iets heel bijzonders gaf. Maar ik vind hem bijna net zo goed. Sereens-fan van het eerste oeren is popjournalist Jan Douwe-Kroeske, vooral bekend van de 2 meter sessies. Een programma dat al meer dan 20 jaar bestaat en Joertedij opname wordt in het Zonnehuis in Amsterdam. In 1993 winnen de Sereens een van de eerste bands die meewerken aan de 2 meter sessies. De Friese groep de Sereens volg ik al jaren. Thuis heb ik de single Homeland, die wat mij betreft het mooiste is wat ze tot nu toe maakten. Toen ik dat singeltje hoorde, dacht ik dat de Sereens wel eens heel beroemd zouden kunnen gaan worden. Toen wij ze uitnodigden voor een 2 meter sessie, waren ze wat huiverig. Want de nieuwe nummers waren er wel, maar de groep was er nog niet klaar voor. Dat zei hun manager tenminste. Na 3 keer bellen veranderde hun nee in een voorzichtig ja. En net tegen bij de microfoon, hè? Kun je wat afstand houden? Kun je voor een afstand houden met de samen zijn? Ja? Dark as the night that's creeping in. Will you be there to love me? Rise the wind that's blowing in. Will you be there to scream me? Op het moment dat Sereens komen, zaten we nog steeds in die beginfase van 2 meter sessies tv. Waarom is dat belangrijk dat ik dat meld? Omdat wij ook aan het zoeken waren. En zij ook, dat zie je. Ze worden overvallen door de aanwezigheid van cameramensen die zo dichtbij zijn. Volgens mij zijn er een aantal aspecten in een band die uiteindelijk allemaal, als het bandje groeit, ook meegroeien. En je hebt bepaalde dingen die je heel goed onder controle kunt houden. Namelijk het opnameproces in de studio. Daar waren ze goed in. Het performen voor radio en televisie, dat ging zo. En live spelen, ja, dat was ook nog in ontwikkeling. Volgens mij is dit een punt wat gevoelig lag binnen de band. Namelijk, wie zijn we eigenlijk op het moment dat wij op een podium staan? En wat willen we nou eigenlijk met dat publiek, dat wij maar deels kennen, dat voor ons staat? Wat willen we daar nou tegen zeggen? Waarom willen we die liedjes voor jullie spelen? Nou, en die communicatie, want het is niet meer dan communicatie, maar je moet het wel kunnen. Daar haperde wel iets, vond ik. Theo de Jong, hij zit al zo'n 15 jaar in de muziek. En de laatste 4 jaar ervan timmert er aardig aan de waai met de Sereens. Wat is de toekomstdroom voor de Sereens? De toekomstdroom van de Sereens is dat zo vol mogelijk mensen op deze wereld de muziek produceren. En die kant, dat gaat mooi maar een stijgende, langzame stijllijn gaat die kant op. Buitenland het zich nou melden. Engeland het interesse toont. En als je Engeland hebt, dan kun je de rest van Europa ook bespelen. Maar Back to Wonder werd net het hopen commerciële succes. Vooral omdat platenmaatschappij BMG het afwitte lid. Een grote teleurstelling voor de band. En het begin van de eind. In 1994 zal Theo de Jong de Sereens opheffen. De fut weer eruit. Hij heeft goede gevoel net meer. En hij, want na dat Paul eruit weer, er kwamen er een heleboel bezettingswijzigingen. En ja, meestal is dat al bad news. Dan wist al van, hij is aan het zieken, hij kent net fine. En op een bepaald moment, hij echt genoegen van. Wie voor hem echt een opluchting dat de band ophoudt. Ik ben muzikant in hart en nieren en ik ken het altijd zonder de muziek. Dus ik denk dat ik na een tijdje wel weer de gitaar ter hand neem, maar op dit moment heb ik even net. Ik heb het even gewoon. Onder de naam Simmer maakte de band in 1997 nog de plaat Mother Tongue. Maar een jaar later houdt het definitief op. Theo de Jong stapt uit de muziek.
Ik herinner me dat ik met een paar vrienden uit Amsterdam, waarvan er 2 ook erg van de Sereens hielden, was ik naar het voetballen geweest, Heerenveen-Ajax. Op de weg terug zijn we toen hier naartoe gegaan. Ik had ze verteld, ik ga jullie meenemen naar de Stam, de kroeg waar ik vroeger mijn bier dronk. En toen had ik ook tegen ze gezegd, Theo van de Sereens zit daar waarschijnlijk aan de bar. Die zit daar altijd. En inderdaad, hij zat er. En toen hebben die jongens tegen hem gezegd, hey, jij bent toch Theo van de Sereens? En hij reageerde daar aanvankelijk volgens mij op met nee. Hij was niet Theo van de Sereens, want de Sereens bestonden niet meer. En vervolgens begon hij me daar toch zijn eigen muziek eigenlijk met de grond gelijk te maken. Dat was echt schokkend, vond ik. En dat is dan een band die voor mijn gevoel 2 absolute Nederlandse gitaarklassiekers op zijn naam heeft staan. En ik vond dat pijnlijk om te zien. Dat hij blijkbaar zelf de trots ook niet kan voelen. En dat hij eigenlijk bijna deed van een soort jeugdzonde of zoiets. Dus ik vond toen ook, ik vond dat eigenlijk iedereen langs de Stam moest gaan om die man te vertellen wat een mooie muziek die gemaakt heeft. Nou ja, ik zit er waarom op als een hele, vooral de periode van 88 tot 92, zit ik waarom op een hele creatieve, spannende tijd. En daar hier ik absoluut niet missen om. Dus ik heel belangrijk voor mezelf is als muzikant en voor je ontwikkeling. Maar dat is mijn sign voor mij. Na 15 jaar stilte komt dan in 2013 in de reissue van Barefoot and Pregnant uit. De remastering is die op het plak dat alles begon, de Face Sound Studio. En we dienen terug Theo de Jong. Op de reissue stiet ik extra materiaal van net uitgebrachte nummers. We hebben hier nou een nummer wat op de outtakes plaat terechtgekomen is. En dat was wel heel grappig, dit nummer. Dit herkende Theo zelfs niet eens. Het was ook heel duidelijk dat er op de tracksheet nog van 1990 staat... niet afwerken, komt niet op de cd, of LP toen de tijd, de cd. En toen ik het hem vorig jaar liet horen, toen keek hij mij heel verbaasd in eerste instantie aan. En zei, wat is dit, joh? Wat ik van Theo gehoord heb toen we hier de mastering deden, en toen was het klaar. En toen keek Theo me aan en gaf me een hand. Hij zegt, Joop, dit is prachtig. Hij zegt, ik ben er nu helemaal klaar mee. Nou, ik had dan nog wel een beetje gehoopt dat hij daar iets meer nog mee zou gaan doen nog. Maar nee, het boek was voor hem gesloten. Als orde moet op het festival Welcome to the Village in Ljouwert een speciale Sereens tribute spelen. Maar als grote aanwezigen Paul Docter en Theo de Jong. Bij de maalje wegen je ook alle interviews. Een bewuste kar, zo blijkt ook uit de tekst in de cd-hoes die Paul Docter voor de reissue schreeuwt. Wij huldigen het middeleeuwse principe dat de kunstenaar geheel ondergeschikt moet zijn aan zijn schepping. Dat hij zogezegd in volstrekte anonimiteit tot zijn toverwerk moet komen. Daar gaat het om. De rest is bijzaak. Dat zet eigenlijk alles wel. In dat verhaal vertelt hij eigenlijk al hoe zij erin staan en op wat voor manier zij muziek maken hebben. En als het verhaal leest, dan krijg je er eigenlijk ook wel respect voor. Dan denk ik van oké, dat is wel goed zo. En het is misschien ook wel een vorm van, er zit een bepaalde vorm van schoonheid in. Ze hebben, wat mij betreft, een heel mooi meesterwerkje uitleveren. En daar ken ik het de rest van mijn leven om me aan. Er kan deze documentaire willen Paul Docter en Theo de Jong net meewerken. We krijgen wel een e-mail van Theo, waardoor het verhaal van de Sereens een bijzonder eind krijgt. Ondanks de negatieve publicaties rondom Paul en mij hebben we juist onze krachten wederom gebundeld en zijn op dit moment weer muziek aan het maken. De cirkel is rond. Waar we ooit mee begonnen in de jaren 80, pakken we nu weer op. Echter, de Sereens heeft daar niets mee te maken. We willen niet meer terugkijken en ons volledig concentreren op de nieuwe dingen die komen gaan. Groet Theo de Jong.